Heel even liep het een gewone manje te worden op de winget. Und vlogger Tjits van der Waal binnenkomt. De band witte de Friestalige filmpjes van Tjits goed te vinden. Een keerwerking met de squan wie nevens hadden ik vanzelfsprekend. Een soort band zitten natuurlijk vanzelfs op YouTube. En we zijn van, hoe kunnen we band nou bereiken? Nou ja, via YouTube. Dus hebben we de Chitsvlog betocht, als het ware. En de Chitsvlog is ook een heel mooi platform om dus wichtige zaken tot licht te brengen. Zoals inderdaad bewegen, fruit eten, het Friesk. En het is een heel mooi platform om dat zo te brengen. Op squallen de winget in dat bad. Ze is heerlijk, hè? In elk geval, dat wij wat we in Schillet in de klas, ik zeg altijd het goede voorbeeld met jezelf, ja, en dat leidt deels thuis natuurlijk, maar het leidt ook op squallen. Dus dat wij lessen hoe zo'n voeding besteden. Jouw strek aandacht aan komen bij mijn verhalen thuis en dat stimuleert ik. Dus in dat opzicht is dat ik wel een hele mooie gearwerking die je van twee kanten uit broeken om de zo'n voeding binnen squallen te promoten. Het boodschap liep het bij de band goed onkomt te wezen. Als je nu kiezen mocht, chocolade of fruit? Fruit. Banaan. Een appel? Basiskwam die mij doen willen, kunnen haar nog opjaan.